maatje Moon. Wij zijn van Heer van Omroep Friesland. Ja. En wij maken een heel lied, tenminste niet hebben wij. En daarbij maken we een videoclip. En daarbij zien we wat mensen die even in je zin uit het versje playbacken. En al die versjes, of al die stukjes zetten we achtergrond en dan heb je een clip. Zo simpel is het. Het werk is direct, feel we fly. Dat je dat even playbacken? Ja, nee. Dan ben ik net kwaad. Nee? Nee. Je shot net zitten? Nee. Door Piet? Nee. Piet ik net? Nee. Maar Piet toch? Ja, Pietbal. Pietbol, hè? Ja, Pietbol. Ja, Dat is een goed in jong. nee, maar het is playbacken. Ja. Dus het is gek. wordt playbacken. Ja. Alles in bijna, dan gaat Piet even maar jou achter op de fiets. Nee. Dat doen we. Ja, dat doen we. Doen we. Ja. Komt-ie. Het werk is direct, feel we fly. En dan komt-ie. Het werk is direct, feel we fly. Zo'n uitdij. Nou, schitterend. Fantastisch. Ik maak voor heel altijd promotiefilmpjes. Dus gewoon een leuk muziekje en daar leuke beelden onder die we dan maken hier. En, maar op een gegeven moment kon ik net echt meer een leuk muziekje vinden. Het wie van Pieter Wilkens, ik Wolfsbroek en van Gurbe Douwstra, maar dan gaat de muziek niet op. Dus toen zeiden we van, nou ja, dan moet je er zelf in. En koesters jongens. Net echt. Maar dat is net zo'n probleem, omdat bij de audio en dan weten ze dat wel een beetje op te klikken en dan klinkt het wel aardig krees. Dus ja, op die manier heeft toch ik een beetje karakter er wel in, hebben we maar zijn. Dus ja, zou ik ook net doen. Was ook best hoogst ook dorst. En dan komt hij weer. Was ook best hoogst ook dorst. Nou, prachtig. En dat was wel een soort van succes. Dus toen zeiden we van, nou ja, als mensen het leuk vinden en wat kennen we ermee? Dus toen hebben we gezegd van, nou, we proberen om ermee in de top 10 te komen. Van de Friese top 100. Nou, en op die manier proberen we dan een succes van te maken. Zo, een hele club. Ja. En wij zijn van, hé, ho even, wacht, stop, ho. We moeten een examen halen. Nee, maar wil je mee een wachtzie? Ja, precies. Het is een heerlijke dag. En waar in Lens zijn, hè? Zo'n uitdij en de lakens naar mij. Hey! Voor de trailer hier een versie van 1 minuut. Nou ja, voor de clip word je natuurlijk wat langer voor een echt versje. Dus toen hebben we zo van op een gegeven moment, nou, om het dan wat meer te maken, wat groter te maken, lieten we er gewoon een koor bij helpen. Dus ik maak dus voor dat koor zong in. En ja, ik ben helemaal net een zanger of iets in die geest. Dus de enige ondervinding die ik daarmee heb is eigenlijk een keer karaoke op vakantie. En toen hiek ik 12 hele liters op. Dus ja, dat is het dan. Maar hoe vies dat? Ik een beetje eng. Dat is de eng. Ja, want die mensen die weten wel van jongen. En ik dus net. Hey, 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 het is een heerlijke dag. Adem in 2. Hey, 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 het is een heerlijke dag. Hey, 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 het is een heerlijke dag. 1. Het is een heerlijke dag. Oké, goed zo, mooi. Misschien kun jij dan even straks zingen, het is een heerlijke dag. Het is een heerlijke dag. Het is een heerlijke dag. Dat is het, ja? Je moet gewoon even meedeuren. We beginnen weer vanaf je... Het is een heerlijke dag. 3 en... Onder kniepen, maar ze zijn nog willen naar hand. De mensen matten met een nietje, zomaar maar in dit van pa pa pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Hey hey. Het is een heerlijke dag. Yeah. Het werk is direct, viel me vrij. Met zo'n uitdij en de laag is naar mij.
dost. Zij is net hier, nou was stil en noem het je maakt een heerlijke rij. Lid ze nou maar praten, want ik vind die achtzak Chris. Haast de tiene gaten en dan het nee, dat is toch maar bij me best. Het werk is die, ik viel me vrij. Zo naar die en dan laat is nooit mij. Hey, hey, hey. Het is een heerlijke dag. Van over de kniepen, maar ze zijn hoe willen wij aan. De meeste matten mikken nietje, zong maar mij het lied van papa, papa. Papa, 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 hey, hey, hey. Het is een heerlijke rij. Het is een heerlijke rij. Het is een heerlijke dag. Een heerlijke dag.